Oké, de kern waar het over gaat is dat mensen zichzelf kunnen zijn en dat ze tegelijkertijd goed met elkaar kunnen samenwerken. En hoe meer diversiteit er is, hoe spannender het wordt jezelf te kunnen zijn. Want dan ben je ook wel anders dan de anderen. Dus de vraag is hoeveel verschillen mogen er zijn en hoeveel verschillen kunnen we aan. En tegelijkertijd kunnen we elkaars overeenkomsten zien. Dus wees jezelf en pas je aan. Dat is de paradox waar je mee te maken krijgt. En op het moment dat dat goed lukt, net als bij een jam-sessie, dat je helemaal los kan gaan en dat je helemaal kan zijn wie je bent en tegelijkertijd goed kan samenwerken en elkaar in de smiezen houden, ja, dan heb je een hele mooie open werkcultuur. En dat noemen we dan inclusie of sociale innovatie of de mens centraal of het beste uit de mens halen. In ieder geval, ja, dan kan je de talenten daadwerkelijk echt benutten.